Ah, goeie. Hoi. We hebben jou met handen. Wat zeg je? Waar bent u mee bezig? Ik ben de plastic aan het wegsnijden. En waarom moest deze klus gebeuren? Nou, er moest een waterkeringje gemaakt worden omdat ik water binnenkreeg. En is dit nog een speciale ruimte? Ja, daar wordt een werkplaats voor dat. En waarvoor, als ik vragen mag? Nou, we hebben een rare hobby dat wij aan oldtimers sleutelen. En nou, daar hebben we nou een mooie plek voor hier. En wat voor oldtimer sleutelt u al? Volvo's. En is die Volvo-collectie hier toevallig ook in de buurt? Er staat er, op dit moment staat er eentje. Er staat er één, dat is die bronskleurige. Ja, ik heb de sleutels niet bij de hand hoor, maar Maar hier gaat uw hart sneller van kloppen. ja, heel hard ja. Dus ja. Maar kunt u me toch uitleggen wat het hem is waardoor Volvo u zo aanspreekt? Ja. Ja, een beetje de no-nonsense uitstraling eigenlijk. En een beetje een stoer uiterlijk. En ja, het straalt degelijkheid en kwaliteit uit. Ja, soms is dat met dat soort dingen toch moeilijk uit te leggen hoor, dat is een gevoel hè. Ja, de show eigenlijk. En u hebt straks weer een heerlijke ruimte om in te klussen en te sleutelen. Ja, zeker.